Wat is er nodig volgens jou? Wat er nodig is, is een andere manier van kijken naar zorg aan kwetsbaren in onze samenleving. Er wordt steeds gezegd, het is te duur, die zorgkosten gaan de pan uitreizen, we kunnen het straks niet meer betalen. Ik denk dat dat onzin is. Er gaat heel veel geld zitten in dingen waarvan ik denk, nou, stop het gewoon in zorg, dan is er niks meer aan de hand. Manifestpunt 4, stop overdata registratie bijvoorbeeld. Er is een bestuurlijke obesitas, daar word je echt niet goed van. Er zijn af en toe, denk ik wel, er zijn meer mensen werkzaam in de zorg die helemaal nooit zorg verlenen dan mensen die daadwerkelijk zorg verlenen. Nou, laten we dat nou eerst eens omdraaien. Nou, heb je samen met Hugo Borst ben je opgetrokken natuurlijk. Het is belangrijk geweest ook voor die media-aandacht uiteindelijk. En we hebben Hugo gevraagd van, goh, zou je iets tegen Karin willen zeggen? En dat wilde hij natuurlijk om je te feliciteren vanwege je titel. Lieve Karin, ik ben ontzettend trots op je. Je bent de meest invloedrijke vrouw van 2017. Oh, waarom bestaat die titel niet voor mannen? Je bent een schat, je bent slim, je bent een bijtertje, je bent zeer humoristisch. Net een vent af en toe. En toch heb je die vrouwelijke charme. Ja, ik ben blij dat je in mijn leven bent gekomen. Want je bent een verrijking in mijn leven. Ja. Ja, ik vind het weer mooi dat hij verrijking zegt met Rijkaard en Kluivert achter zich, die mooie foto. Maar als ik jou zie en als ik Hugo zie, ik weet bij Hugo natuurlijk ook door zijn moeder. Wat is voor jou de drive waardoor je ook nu, de titel heb je, en die 2,1 miljard is binnen, het is nog niet klaar. Wat is voor jou de drive om door te gaan? Zijn dat de mensen? Wat is het? De mensen natuurlijk. Wat ik zei, ik vind het onrecht dat in zo'n rijk land dit gebeurt. Ik heb deze prijs opgedragen aan Daphne. Daphne ken ik nu via 2 maanden. Daphne is toevallig niet oud, maar heeft wel autisme en zit in een GGZ-instelling. Ze is ook intelligent, dus dat is een heel lastig beeld. En die zit al sinds van de zomer zit ze dag in dag uit in de isoleercel. Ik denk dat ze inmiddels de 5000 uur nadert. Isoleercel? Omdat er geen passende... Nou ja, wat is gevaarlijk? Ze beschadigt zichzelf als ze overprikkeld raakt. En dat is haar autisme. Maar ja, als je je dan in een isoleercel kunt beschadigen met een injectienaald die iemand heeft achter. Dit is Daphne waar je... Of... Nee, dit is Marianne. Ik heb mijn bril niet op. Oh. Geen autisme, wel. Heb je bril niet bij, hè? Nee, maar dan denk ik van ja, weet je. En daarom vind ik dat invloedrijk ook maar betrekkelijk. Want ik ben al 2 maanden bezig met zeer invloedrijke mensen op zorggebied in Nederland. Om een betere oplossing voor Daphne te bewerkstelligen. En het is nog steeds niet gelukt. Even voor mij, hoe lang zit zij dan in isoleercel per dag? Nou ja, dat kan verschillen. Soms moet ze er de hele nacht doorbrengen. Soms zit ze er een uur. Als ze binnen een uur rustig is, mag ze weer naar buiten. Maar ja, dan geeft iemand er weer iets verkeerds. Of er is afgesproken, je mag om 10 uur gaan wandelen. En dan, omdat de druk is op de afdeling, komen ze om 9:55. Ja, en dat is autisme. Dan is zij al over de rooien. Omdat zij de wereld dan niet meer snapt. En dan kan het zomaar gebeuren dat ze huppakee. En de mensen die voor haar moeten zorgen hebben daar last van, hè? Die hebben daar zelf ook heel erg last van. En de instelling doet zijn best. Maar wij kunnen kennelijk, zijn wij in 2 maanden tijd niet in staat om voor zo iemand een passende plaats te vinden, terwijl ze een legitieme zorgvraag geeft. Ik kwam er langs die lijn ook achter dat er mensen met oudere mensen met een beeld van verwarring en raar gedrag in de GGZ terechtkomen. Daar wordt dan de diagnose dementie gesteld. Alleen, als je in een ziekenhuis ligt en er wordt de diagnose dementie gesteld, u moet naar een verpleeghuis, dan heb je binnen 4 dagen heb je de indicatie. Mm-hmm. Als je bij een GGZ... niet altijd, maar formeel kan dat. Als je bij een GGZ-instelling zit, dan duurt dat minimaal 6 weken. Alleen, die mensen zitten daar dus ook in een omgeving die niet bij hun past. Dat zijn ouderen met dementie. Dus die komen ook in de isoleercel terecht als men het niet meer weet. En dan denk ik, ja,